akondre mati. Unde bunu bunu. No mati. Mi kona akondre ma mino de bunu bunu yere mati. Mileki a eerste bewoner voor akondre mati. Mine firi bunu bunu srefi mati. Unsap fusei de mine firi bunu bunu mati. Uno sabi mati. Da unu anosrana mamati. Because uno shitaki akondre funu ne drai bunu bunu mati. Akondre funu e drai bunu bunu mati. Meki mi yere ala den srana ma. Akondre funu e drai bunu bunu. Mati. We mi konti de mati. Fu kon kotwa luku junu mati. Fu luku fseida meki akondre ne drai bunu bunu. Mati. Mati. We see you look in me speak mati, you know she not mati na me wa ogo she mati. Mati. Akondre fu uno na wan gudu kondre yere mati. We are be box sheet. We are be art only mati. We are be fisi automati fu body pepre watra mati. We are be go to mati. We are be alisi to yere mati. Nanga we are be bana. Mati, we are be bon fumeki udu mati mi yeshi ini mi si pikri bon fumeki udu. Matang mati, mi yeshi ni wasani ini mi pikri yere mati. Mati. No fosi mi eshi fusang edemeki akondre fu unu nedrai bunu bunu yere mati. Un luku fusaide akondre nedrai bunu bunu mati. Un luku. Hierbij verklaar ik de geschorste vergadering voor geopend. Meneer Doeksen, u heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. Meneer de voorzitter, deze klacht is vaker ter sprake gebracht in uw college. Het is tijdens mijn periode als DC ook vaker ter sprake gebracht. Er wordt steeds getrokken aan de bel, meneer de voorzitter. Maar steeds weer lijkt het alsof we water naar zee dragen. Steeds weer lijkt het alsof we kokosnoten naar Coroni brengen. Meneer de voorzitter, wat ik onder uw aandacht wil brengen, steeds weer is dat die Hunnistaanse gemeenschap sterft van het kaf die gebrand wordt in die kerie, meneer de Voorzitter, mag ik het woord? Voorzitter. U heeft het woord. Ik dank u. Alleen kaft en er is nog een etnische bevolkingsgroep die naar Paramaribo reist en alleen maar rotzooi uithaalt. Ze roven en kraken. Au poli jatide. Au poli. Au poli. Orde. Vijkantak dati. Meneer Bravo. Orde. Meneer Bravo. Zamsa. Zij jij jompa die keer zo. Fa. Meneer de voorzitter. Orde. Meneer de voorzitter. Ana uwa wai fufuru. Hier zijn we in het Bravo. college. We zijn niet in Bravo. het park. Meneer Bravo, met mij tijdi wasani. Jere flabaria. I wan labaria, teachis labaria. Yo bar flabaria. Jere. Zij jaki. Hey. Voorzitter. Voorzitter. Hey. Mi wan labaria. Men nak jij me fu.
Orde. Meneer Freddy. Saitaki. Meneer Freddy, you. Orde. Dusi. Bia. Biwani la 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 la. Bia. Bia. Meneer Freddy, you. Inasaptak mia de wan. Ik ga jullie eruit laten zetten. Voorzitter. Ik ga jullie eruit laten zetten hoor. Ik ga jullie eruit laten zetten. Orde. Voorzitter. Interruptie graag. Ja, Janneke. Voorzitter. Interruptie graag, Ja, Janneke. voorzitter. Ah, Voorzitter. fractievoorzitter, u heeft het woord. Punt van orde. Ik heb aandachtig geluisterd naar het lid Doeksen. Met zijn verhaal dat men door kafverbranding mensen vermoordt in Nigeria. Maar wij hebben nooit mensen vermoord. En dan wil ik meneer Doeksen meegeven dat als hij over moord wil praten, dat hij binnenshuis eerst moet gaan onderzoeken. Dank u wel, voorzitter. Meneer de voorzitter, mag ik het woord? Mag ik het woord, meneer de voorzitter? Meneer Doeksen, u heeft het woord. Naar aanleiding van die ondoordachte uitingen van leden binnen uw college, wil ik het volgende zeggen, meneer de voorzitter. De helft van uw college bestaat uit idioten. Dat wil ik ze uiten. Meneer Doeksen, Dat ben jij de idioot. Doeksen. Voorzitter, zet die man eruit. Voorzitter. Voorzitter. Botama, botama. Meneer de voorzitter, Voorzitter. trek mijn woorden terug. Botama doro. Dat is Voorzitter. nog ik ze, maar Voorzitter. ik trek mijn woorden terug. Ik trek mijn woorden terug. Voorzitter. Trek uw Ik woorden trek terug, mijn ja. woorden terug, meneer de voorzitter. De helft van uw college bestaat niet uit idioten. Oh, dat is goed. Voorzitter. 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 Oké, Janneke. Voorzitter. En ik heb u eerst om het woord gevraagd. Dit is oneerlijkheid, voorzitter. Zeg het maar, Janneke. Je hebt een woord. Dank u wel, voorzitter. Het geachte lid Otti, voorzitter, praat over moorden. Weet u hoeveel moorden zich voordoen onder de kinderen, voorzitter? En dat komt allemaal door ondervoeding. Gaat u maar naar de verschillende ziekenhuizen, voorzitter. En buitendien wil ik u vragen, voorzitter, om ons een lijst met woorden te geven. Van woorden die wij wel mogen gebruiken in uw college. Ik ondersteun het lid, Janneke. Dan hoeven wij niet steeds onze woorden terug te trekken. Dank u wel, voorzitter. Is goed, is goed. Daar zal voor gezorgd worden. Daar zal voor gezorgd worden. Voorzitter, Grietje, jij hebt de woord. mag ik het woord? Zeg het maar. Dank u, voorzitter. Voorzitter, mij is gerapporteerd dat gronden van onderwijs worden toegewezen aan stichtingen die niet soms eens bestaan. En deze gronden, voorzitter, worden toegezeten aan leden van een bepaalde familie. Zeker schoondochters en mensen die op een bepaald iemand lijken. Dank u, voorzitter. Wat wilt u zeggen? Wat wilt u zeggen? Laat mij u één ding zeggen. Iedereen heeft het recht om een organisatie op te richten. Iedereen. En wie vraagt om grond, die krijgt grond. Wie niet vraagt, die krijgt niet. Wanneer jij een comité opricht, dan krijg je grond. Wanneer je niet vraagt, dan krijg je ook geen grond. Laat mij je zeggen. 50 jaren lang hebben 2 bevolkingsgroepen het grondbeleid uitgemaakt. Nu is het de tijd voor een ander beleid. Een ander beleid of... U heeft de woord niet. U heeft de woord niet. U heeft de woord niet. Vaya bedoel dengan U ander heeft de beleid. woord niet. Vaya bedoel. Het is voor de mensen. Het is voor de mensen die op mij lijken. Oh, dat is Het wat is hij voor de doet. mensen die op mij lijken. Dat is Orde, u heeft de woord niet. Met dat ik Nee. gewoon. Dat is pasangan. Dat is maar voor mij. Dat is maar voor mij na titel tap den grond.
Dadelijk jou aan contact komen. Dan moeten jullie aanvragen. Dan Mina moeten wa jullie jullie aanvragen. Mina wa jere noti. Orde. Samson nga desma voor mi kondre forse. Orde. Desma voor mi. Desma na titel tap den grond. Samson nga de. Ja, fractievoorzitter, u heeft de woord. Voorzitter, ik wil het geachte lid vragen om dit binnenskamer te bespreken en niet hier. Dank u wel, voorzitter. Iemand heeft gelijk. Orde. Voorzitter, zit u niet? Bravo. Ik kan niet begrijpen waarom u niet zit. Mina wa jere noti. Uw beleid is zonder fundament, meneer de voorzitter. U heeft geen fundament. U voert een beleid uit. Oshi fusang ede mek a contre disi ne drai bunu bunu. Oshi oteng wol ba fulipi leki krabu ini bari nanga unsrefi. Oteng unu o forum wa eenheid fu drai a contre funu bunu bunu. Oteng wogo fu beri akunu fu unu. Oteng, if unu emeki so leki bigi wang, sa den piki wang san den abakamudu. Oteng. Cuy cuy kare are cuy cuy kare. Are babre bahap. Kita to sama dele. Cuy cuy. हमरे बेटिया पे हमके मत ठोको के बेटिया चुई चुई करे. हमरे बेटिया पे हमके मत ठोको के बेटिया चुई चुई करे. Bye.